Geheimen van het Geer gaat juwet oer de Lindevallei. Een 690 bunten grut natuurgebied krekt onder wolverkeer aan weerskanten van het rivierke de Linde. De Lindevallei had het typische karakter van een beekdal. Een gevarieerd sompengebied. In jerdere tijd streamde de Linde bij Kuinrug de Zuiderzee in. Maar het kwam ook voor dat het water van de Zuiderzee de Lindevallei instreemde. Het zout van het zeewater is hier en daar nog waarom te vinden. Ooit 1800 is er een sluis, een waterkering in het rivierke Kaan. En begin 1900 is de Linde kanaliseerd, ruchtlutsen, vanwege de skipveert. Ook in dit gebied waard veen woon. Door de afwisseling van wierte en droegen, iepen en tichte stikken is er een grote variatie aan planten en bisten te vinden. Een bijzonder gebied dus, maar ook een kwetsbaar gebied, omdat het midden in een intensief beborken landbouwgebied ligt. En dicht bij Wolvergeer, dat met zijn ambitieuze uitbreidingsplannen een directe bedreiging vormt voor het natuurreservaat. Hier krijgt Remco Heit, de burgemeester van West-Stellingwerven, een rolleiding door dit gebied. En hij had Ingmar meegenomen. Ingmar is het zwaantje van zijn secretaresse en die week ook zijn nieuwsgierig naar de geheimen van de Lindevallei. Het is een beekdal en een beekdal ligt op een, daar heb je flanken van en een van die flanken daar ligt Wolverga op. En Wolverga is natuurlijk nou, mag van de laatste tijd zeggen, een vrij dynamisch gebeuren. Er gebeurt een hele hoop. Nou, ik denk alleen even laatst aan kunst, maar ik denk ook aan een ontwikkeling in huizenbouw, in de vorm van de mensen een plek geven in diezelfde natuur, waarmee zo weinig mogelijk schade wordt gedaan. Ik denk ook dat Wolverga een van de gemeentes is die daar een heel groot oog voor heeft. Het is alleen, het schuift steeds op. Die huizenbouw die komt steeds dichter bij dat natuurgebied. En je kunt begrijpen dat natuurbeschermingsorganisaties dan op een gegeven moment gaan denken van wanneer is er een eind? Ja. Wat nodig is in het kader van de uitbreiding van Wolverga is dat er een aantrekkelijk, hoogwaardig woongebied wordt ontwikkeld waarbij ook die natuur wordt gezocht in zuidelijke richting, in zuidoostelijke richting. En nou is het de bedoeling, en daar is ook met de verschillende deskundigen over van gedachten gewisseld, om dat woningbouwgebied als het ware in te bedden in het natuurgebied. Of beter gezegd, want ik zeg het niet goed, ik moet het omkeren. Het natuurgebied wordt juist ingebed in het woningbouwgebied. Ja. Dus we beperken ons met betrekking tot die woninguitbreiding, het woningbouwgebied, tot een gebied zonder die natuurwaarde, zonder die toegekende natuurwaarde. Maar sterker nog, we gaan het gebied dat daaraan grenst met natuurwaarde inbrengen in het te bebouwen gebied. Met andere woorden, dan krijg je een situatie van wonen aan het water, wonen in de natuur, maar niet ten koste van het natuurgebied. Dus niet over de grenzen van het natuurgebied, maar de grenzen van het natuurgebied schuiven juist op in noordelijke richting. En dat is nou leuk als je zo, zoals we nu met elkaar praten, u noemt het ingebed zijn in. Ja. En ik zou het net andersom willen zien. Hè? Ja. We hebben nu eigenlijk voor Wolverga de Linde, die is laag en dan loopt hij weer een beetje omhoog. En die hele kom die is een beetje dichtgegroeid met allemaal planten. En die planten gaan we nou even bekijken. We zijn er al. Ik hoorde dat hier ook slangen rondgingen. Ja, er lopen hier, of kruipen, hè. Ze hebben geen pootjes. Kruipen ringslangen rond. Je kent ze wel, die kunnen zo groot worden. En eten vooral dus kikkers, kleine vogeltjes als ze te pakken krijgen. Maar het moet natuurlijk maar een bepaalde hoe grootte wat ze kunnen gebruiken. Hè? Maar ringslangen, ben je daar bang voor? Nee. Nee, hè? Kunnen ze zwemmen? Nee. Oh, geweldig goed. Ja, als je de ringslang die zie je zo
de linden overzwemmen. Dat is helemaal geen punt voor hem. Maar adders komen hier niet voor. Die houden van droge gronden. Maar ringslangen die houden van natte gronden. En daar mag best heel veel water bij zitten. Dan kunnen ze goed eten. We gaan naar de sluis toe. Ga je mee? Ja. Slangen, die zitten hier ik. En ik heb er eigenlijk net zo op staan. Want ze kunnen raar bieten en in het slimste geval dan moet je direct nog mooi naar het ziekenhuis staan. Die slangen die hebben trouwens zelf ook net zo heel makkelijk, want ze leven in lietse geïsoleerde natuurgebiedjes. En ja, dan is het vrij moeilijk om de soort in stand te houden. Nou is er een groep mensen en die maakt het haar sterk voor die slang. En dat is de werkgroep Amfibieën en Reptielen Friesland. We komen ze zien bij de Kotspoelen. Maar in de Ieremait is het altijd wel mooi werk, want als dan wat plakken wie zeg maar waar ze wel zitten, bijvoorbeeld op het talutje van een sleert, dan is een kwestie van, nou daar ben je nog heel inactief in wezen omdat het al vrij koud is. Nou, daar is de salon en laat daarin en daarin en daarin. Zo, dan is het op zich wel mooi, maar als wat letter in de tier bent, dan ja, de best hoe die toch wat minder actief of ze zitten wat meer in het skaat of gewoon onder de paal en zo. Ja, dan valt er net mij ons op de schaduw. Maar... Op hoogtijdagen dan treffen we hier ongeveer 8 adders. Nederland. Ja? En dat ben u eigenlijk, dat is maar een topje. Want je moet maar zeggen, als je 1 tredde van de handelsjoggen die je zit, dan is het goed. Dus als we 8 joggen, dan kan je er eigenlijk ook dat er wel 24 binnen. Wat eigenlijk het grote probleem is dat er vaak van die hele lietse terreintjes en daar zit dan nou een bepaalde restpopulatie. Nou, vroeger doet Zuid-Eerst-Friesland al je woeste grond weer, ja, ziet die beesten in wezen overal wel natuurlijk en kon ze heel makkelijk van het ene gebied in het andere gebied komen. Ja, dat valt Jure daar net met mij. Dus er zijn al wat van die eilandjes zeg maar, in Zuid-Eerst-Friesland, waar nou een zekere reptielenpopulatie zit. Het gevaar in wezen is dan toch de versnippering van die beesten op dit moment. Je leidt er echt dus in die aanvalshouding, hè? Dus razendsnel slaat er dan uit. Nou. En dan zeg ik, nou ja, hier had ik hem nu even, maar op een gegeven moment zeg ik, nou ja, nou ga maar. Dus je ziet dat er nog mooi voortkropt. Dan gaat het veel erin. De vrijheid tegemoet, zeg maar. Een volwassen ringslangen van 1,20 kan ongeveer tussen de 30 en de 35 eieren leggen. En die komen misschien wel allemaal uit, maar ze worden niet allemaal groot. Want de predatie ook ligt in deze terrein vrij hoog. En dan is hier meestal de buizerd, de havik en de zwarte kraai, die dus een stuk minder metneemt. Hoeveel we er uiteindelijk groot dan? Van zijn er? Nou, van die 30, 35 moet men rekenen als de 3 groot waren, dan is het goed. En dan is het ook wel genoeg, want dan blijft de soort wel in stand. Ze zijn doof, maar het is wel zo, hem door de trillings, die lopen. Je moet eigenlijk een beetje als een indiaan lopen, heel voorzichtig, voeten neerzetten. Dan heb je de meeste kans dat je ze ziet. Ik jou dan wel eens een voorstelling en dan vraag je de mensen mij, hoe lang gaat je nou werk met gaan? Ik zei, mensen willen er alsjeblieft net over praten. Want ik zei, ik hoor het net bij, want er zit zo'n gigantische volle tijd en kilometers en uren in. Want ik ga wel opnamen van bijvoorbeeld een kiewit, ja, die op nest zit, van je tot aan een auto. Nou, daar heb ik 25 keer heen gegaan om die opname te krijgen, om zat hierbij. Schooltenten en steeds dichterbij zetten, dichterbij zetten, dichterbij. Dat ik bijna bij het nest zit. En dan maak je de mooiste opname. Wat integreert je hem nou? Zijn je slang? Nou, qua tekening ben ik altijd wel mooi bezig. En ja, als er op een gegeven moment een voortkroep echt geroesloos, zeg maar, voortmiddag ik weer. En het kan best wel dat je op 2 meter afstand in wezen leidt, zeg maar, tussen de begroeiing. Maar hij had geen weet van natuurlijk. Maar ja, het is gewoon een hele intrigerende, beste soort. Het me eigenlijk altijd geboeid van klein jongen af. Vroeger gingen we op slangenjacht. Dat klinkt vreemd, hè? Maar toen gaan ze bij bosjes langs zitten gewoon.
En ja, dat is de laatste jaren dus heel hard achteruit gaan. Maar vroeger heb je ons met door in Egypte ben wij geboren. En dan lagen ze gewoon voor het huis en die overwinteren gewoon onder de vloer bij ons thuis. Je pakt ze gewoon in de hand. Dat pakken we gewoon in de hand. Ja. Dat doe je nou nog. Dat doe ik nog. Ja, als je tegenkomt en ik wil ze echt bekijken, dan, ja, dan pak ik ze gewoon even op. Kijk, hier is zo'n oude sluis. En je ziet wel, hij is ook niet best meer. Hij is al een tijd geleden is die een keer opgemaakt, die deuren. En nu, kijk, de planken zijn er al uit. Dus dat houdt niet veel water meer tegen. Maar vroeger werden die gebruikt om zeg maar, een schip hier tussen. Met, eerst zonder venen, hè, zonder de turven, zeg maar. En dan gingen ze naar achter. En daarachter waren ze allemaal veenturven aan het maken. Dus die grond werd op een dijk gezet, een zetwal. En daar moest het uitdrogen en dan werd het plat gelopen en dan werd het gesneden en dan werd het gedroogd en dan ging het in de boot. En dan ging die boot volgelaten hier weer doorheen. Maar die sluis is puur dat ze niet al te veel water daar hadden, want anders was het zo moeilijk werken. Hè? En dan hebben ze maar alleen maar last van. Die linde die bestond in verbinding met de Zuiderzee. Dus het was dus echt eb en vloed, had je, tenminste met sterke wind, kwam het zoute water soms hier helemaal naartoe. Dus je kunt in de grond kun je soms ook nog zoute laagjes terugvinden. Dat is allemaal van het water vanuit de Zuiderzee, wat hier nog weer neergeslagen is in het zout. Dus je kunt het nog helemaal terugvinden. Veengebieden zijn natuurlijk hele interessante gebieden, want er zitten een heleboel organische stoffen, plantenresten, waar dus een hele hoop beesten van kunnen leven. En planten vooral. Ik zag ze net ook een vlinder. Ja. Met een soort ogen erin. Ja. Nou weet ik zelf niet zo heel veel van vlinders af. Ik vind ze wel mooi. En ik weet ook wel een beetje hoe ze leven. En vlinders hebben natuurlijk een planten nodig waar ze als rups van leven. En daarna gaan ze zich verpoppen. En dan gaan ze alleen maar leven ze verder van honing uit bloemen. En zetten hun eieren af om weer nieuwe rupsen te laten maken. Hè? Nou, vooral zulke stukken terrein waar we nu lopen, die zijn laag. Daar zitten kleine bloemetjes in. En dan komen deze soorten vlinders, die gaan juist daar op zoek naar. Vooral met deze temperatuur vinden ze dat heerlijk. En zoeken ze dus hun voedsel en zoeken hun planten waar ze hun eieren moeten af. Tenminste, waar de vrouwtjes hun eieren Ingmar, moeten kijk eens, afzetten. dit is een heel kleintje. Een heel klein vlindertje. Eens kijken. Dit is een heel klein vlinder. Kijk, een heel klein vlindertje, zie je? Ja. Hey, ja. Ja, het is, En je ziet ook veel libellen hier, hè? ja, libellen zijn er. Friesland is een provincie waar vanuit een soort onderzoek dient wordt naar vlinders. En dat is eigenlijk nog wel het geval. Want vliegdier is dit boek uitgekomen, Dagvlinders in Friesland. En dat is het resultaat van het 10 jaar onderzoek naar de duivlinder in deze provincie door de vlinderwerkgroep. Diezelfde werkgroep die is noodwaande met een onderzoek naar de nachtvlinders in deze provincie. En dat gaat dan om die griesbruine motvlindertjes, tocht ik altijd, maar dat is helemaal niet het geval. Siep en Jannie Sinema die zitten in die werkgroep en die weten alles van deze vlinders. Dat is een aardige joekel. Dit zijn aardige joekels. Ja, hier zitten 3 hele dikke joekels. Dit zijn een stuk of 3 soorten van de pijlstaarten. En dan is dit haast wel de grootste die we in Friesland hebben. Dus de ligusterpijlstaart. Daar ben je zo benauwd van. Ja, dat is wel iets vleermoeskers, als dit besjokt. Dan ben ik hele goede vleenders. Hebben ik wel opkweekt. Maar dezelfde familie als die horen het waren, ben een slagje lietser. Kun je dit nou bij elk waartype dwaan? Of? Nee. Eigenlijk moest een zwoele jong hebben. Hè? Dat het een zwoele jong, dat het een graadje of 20 bloot. Ja, dat komt net zo vaak voor. Als jong is het eigenlijk geen goed waartype. Maar er zijn een paar nachten niet hier, zoals dit ben van die superjongen. Ja. En het allermooiste is dat er een beetje een onweersbui dreigt. Ja. Het is wat zoel en krijgt het centraal en dan wordt het beste. Dan hebben we hier soms duizenden op het lekker zitten.
In één nacht? In één nacht. Dus maximum is een keer geweest in de nacht in juni. Toen hebben we dus, had ik er foto's van genomen en later nageteld. Toen hebben we 100.000 op dit lekker zitten. Net al verschillende soorten. Nee. Er waren toen zo'n dikke 100 soorten. Ja. Maar 100.000 vlinders. Het wie echt zuiver zwart van de vlinders. Je zit al hier roepen in, hè? Ja. Die kweken je hem? Ja, die zoeken we eerst, rupsen op de planten en dan nemen we ze mee uit het veld en dan kweken ze op. Dus halen die rups, doen we dan in potjes. En dan verzorgen we ze elke keer. Dit is de grote beerrups. Toch een soort meisje dit? Kweken van vlinders? Nee, niet heel veel, want het is wel tijdrovend. Hè? Je moet het steeds goed schoonhouden, elke dag verzorgen en het opzoeken. Maar er zijn er wel meer in Friesland die het doen. Zitten er nou ook gevaarlijke soorten bij of beschermsoorten? Nou, beschermde soorten op nachtvlinders, er is nog geen nachtvlinder beschermd. En dagvlinders zijn een paar beschermd en die heb ik ook niet hoor. En dat mag ook niet. Maar er zijn wel gevaarlijke rupsen bij en die zijn, ja dat is deze dan. Die zijn gevaarlijk omdat ze bepaalde haren hebben. En als die afknappen komt er een bepaalde stof vrij. En dat kan bij sommige mensen een allergie opwekken. Heel bekend is dus die bastardsatinrups op de eilanden. Oh ja, die planters van de helmplanten. Ja. Maar er zit er ook één, maar niet iedereen is allergisch voor hoor. Ik toevallig wel. Maar wat gebeurt er nou maar? Dan krijgen rode pukkeltjes uitslag. En dat neemt steeds meer toe. Hè? Dus die verzorg ik dan meestal niet. Dat doet Siep dan. Dit is dus een langsprietmot. Eerst juist de kop door de microscoop. Als ik even langs de sprieten, dan kan je zien hoe griezelig lang die binnen. Die ben wel 4 of 5 keer zo lang als de hele vlinder zelfs. Daar is de een. Nou, hier komt de kop weer om. Wat goed is, ja. Nou, dan geef je hier langs de vleugel. En zak eens onder de microscoop die dingen dus heel goed bezien. En moeilijke soorten kun je van elkaar onderscheiden. Dat lijkt me nogal priegelwerk daar. Dat is het ook. Je moet echt een vaste hand hebben. Maar het is heel voorzichtig werk. Want, wat roept dat spul? Wat is dat dit? is azijneter. Loopt naar je velpon. Ja, het is een hele vluchtige stof. Dus het ruikt ook wel daar lekker, willen ze mooi verdoven. Ja. En dan, als ze dood zijn, na verloop van tijd, dan prikken we er een speld door. En dan zetten we ze op. En prepareren we ze. Is dat moreel verantwoord om die dingen dier te maken? Ja, wij vinden van wel. We zetten niet zoveel op. Alleen in het geval dat het nodig is, eigenlijk. Dat vinden wij tenminste. Het is op zich natuurlijk sneu dat je de beesten niet zitten. Ja. Dit maak ik net de volle mensen doen, want dat is natuurlijk net nodig. Maar als je dit een beetje wetenschappelijk aanpakken willen, dan moet je een soort dus herkennen kunnen. Dan moet je zeker weten, determineren kunnen welke soort dat je voorkomt. Ja. En dan hebben we uiteraard wel een hele collectie boeken. En als we dan uitkomen, dan geven we naar Amsterdam, de Universiteit van Amsterdam, en daar heb ik mensen die dus daarbij helpen. Maar je moet een soort referentiecollectie hebben en maak je steeds een hey, dit beest heb ik. Oh ja, het is toch deze. Hè? En het echte beest, dat is er beter maar vergelijkje als beest uit een boek waar. Ja, maar er zijn dus een paar collecties in Friesland, die dan behoorlijk uitgebreid binnen, daar is hier rekening van. Dus ik meestal de buurt die iets vangen en die willen zeker weten wat heb ik hier. Nou, die komen gewoon bij ons en dan kunnen we zeggen, hey, ja, dit is hem inderdaad precies. Hoe groot is die collectie? Hoeveel vlinders zitten hier? hier? Je zit duizenden niet staan al. Ja. Het doel is eigenlijk om erachter te komen wat voor soorten zitten er op een bepaald gebied. Dus dat betekent, als wij naar bijvoorbeeld de Duurzouderheide gaan, maar een stuk wat meesken, dan doen we dat een aantal keer niet hier. En dan proberen we nachtvlinders daar dus te zien te krijgen, maar sterke lampen enzovoort heen. En dat is een aantal keer niet hier. En dan krijg je een goed overzicht van het aantal soorten wat er voorkomt. Nou, en ons doel is eigenlijk, dat we nou hier een beeld krijgen van de dagvlinders, om over een aantal jaren dus een beeld te krijgen van de nachtvlinders in Friesland. Maar ja, omdat dat dus een volle groter aantal soorten is, zal dat ik wat meer tijd kosten. Dit gebied bestaat voor het grootste part uit water. En in dat water zit ik weer een heleboel verschillende organismen. Johan de Jong duikt in de wereld van de kevers, de torren
en andere wetterbesjes. Wat had de sleet opsmieten? Nou, behoorlijk wat. En we moeten hier al gauw de boel determineren en dan apart zetten, want er zitten rovers tussen en er zitten prooien tussen. Dus ze fretten elkaar heel gauw op als ze elkaar zien komen. Dit is de eerste al. Dit is een schorpioen. En die ziet er vervaarlijk uit met zijn grote stiekel daarachter. Maar die stiekel die stelt niks voor. Ja, voor het beest is hij heel belangrijk, heel wichtig, want die stiekel, dit is de adembuis. Drie poorten, drie peren en die voorste die ben uitgegroeid tot hele gevaarlijke scharnieren, klauwen. En daar pakte dus de prooi mee. Hij had een prachtige camouflage, bruin op de reg, zit dan vaak aan de kant van het water, onder waterplanten. En als er wat langs komt, een kikkervisje of een larve van een of andere toor, dan gript hij ze met de klauwen vast. En dan maar is hij giftig? Hij is net giftig. Nee, alle schorpioenen zijn net giftig en dit is er een die net giftig is. Nou krijgen we een heel mooi beest, vind ik altijd. Die gaat op een reg zijn leven terug. Hij zwemt altijd op een reg. De regzwemmer of de ruggenzwemmer. En het is hier heel mooi te zien. Hij gaat met zijn achterwerk correct in de oppervlakte van het water. Het glinstert wat. Hij neemt een luchtbel mee en dan gaat er onder water. Zijn vaste poort of zijn achterpoorten die ben uitgegroeid tot grote roeispaan. En die gaan ik tegelijk. Hij roeit dus achter de bochten met de een wat harder dan met de oor. Maar hij kan dus ook griezelijke vluchtkenneren verplaatsen. Ja, hij bloot nog mooi droom, want dat is makkelijk. En dan had hij die adembuis, die had hij gewoon iepensteken. Dan gaat de lucht door die buis met al die sietakken naar alle cellen en dan krijgt hij genoeg lucht. Nou krijgen we een heel vervaarlijk beest, een van de grootste toren die er bestaat. En dat is een gelok dat we die vangen. Wow. Dat is de geelgerande watertor. Deze had een glad schild, dat is het mondje. En zat de sjen, kon we het wiefkijk wel eens pakken. Ja, die had, ja prachtig, die had al die strepen op het schild. Deze ben wel heel groot. Ja, dit ben de grootste kevers. Kan ik behoorlijk bieden. Ben hele grote rovers. Ja, de prachtige die belsjes die daar onder het schild bij komen. Had ik een schild, kan ik heel goed vleenen. En die achterste vlerken die zitten dus onder het schild. En als de voetwal, als de sleer droeg is, gaat deze er ook van terug. Nou hadden we al je insectenbezoen uit de sleet, maar zit er ook nog vis in? Er zitten 2 visken in. We hebben gelok gehad. En we zullen zien wat het is. Dit is heel duidelijk. Dit visje dat had van die zwarte strepen op de flank, op de zijkant. Dat is een jonge beers. Die jonge beers is waarschijnlijk van dit hier, want het is nog maar een heel ietske. Ze hebben even niet water eraan. Denk je er? Ik kan inderdaad heel goed zien, ja. Ja, dat is heel mooi te zien. En dit is een ikkenbeerske, maar geen beers, maar een stiekelbeerske. En zoals ik het zien kan, is dit de 10-doornige. Er zijn 2 soorten, de 10-doornige en de 3-doornige. En die had 3 stiekels op een reg en deze had het zien. Want dan kunnen we beter zien als er in het water zit. Ja, dat is duidelijk. Nou, dat is een heel. Meer dan 3 stiekels, dat zag ik. Ja, en dat is een hele mooie vangst, want dat is ook een teken dat ze geen water is, dat ze in geen water hoofdzakelijk voorkomen.